Je hebt iets boekt niet in december de vakantie al. Alle jaren naar hetzelfde adres. Dat de bank binnen, ik in Diederik weer hinnen. Maar die tijden zijn voorbij. Een belangrijk omslagpunt wie in 2004. Sindsdien is het internet steeds belangrijker geworden en komen allerlei bestemmingen met actieve vakanties, met leuke vakanties, met vooral goedkope vakanties, met goedkope vluchten komen in het aanbod. En het is juist toch dat het moeilijker wordt om die mensen aan je te binden. Zeker met het waar. We hebben natuurlijk een aantal seizoenen net zo heel mooi waarhand. Heel nou mensen uit Scandinavië, uit Engeland, andere gebieden in Duitsland dan de traditionele. België en Frankrijk. Mensen zijn heel erg reisbelust, today. Ze kennen aan ze via Eelde, maar ik op andere manieren op een hele goedkope en vlotte manier in ons gebied komen. De grote vraag is dat mensen niet op Eelde omkomen, wel naar Friesland daar willen. Zeker. Wij hebben over de steden waar vanuit de Eelde op gevlogen gaat worden zijn bijvoorbeeld Milaan, en Barcelona en Marseille. En zowel in de regio Milaan als in de regio Barcelona zijn bijvoorbeeld veel mensen die van watersporten houden. Er zijn heel veel zeilscholen in het noorden van Italië. Het biedt misschien mogelijkheden om met de zeilscholen hier in het noorden iets te doen. Takamir is de baanverlenging in Eelde Kleer. En kent er heel iets meer buitenlandse toeristen hierheen komen. Om die toeristen goed op te vangen, moet er nog wel heel wat gebeuren. Als we het hebben over mensen uit Italië, Spanje, Frankrijk, dan spreken we denk ik niet goed genoeg de taal. We bieden geen informatie in hun taal die ze zouden kunnen lezen. Niet op internet, nog ter plekke als we bijvoorbeeld het over informatiebordjes bij kerken hebben of in natuurgebieden. En daar zal toch een slag moeten plaatsvinden. De Kamer van Keerbehandel het opdracht doen voor het onderzoek naar nieuwe kansen voor het toerisme. Jullie toch blikken dat er nog een soort hel invalt in het watergebied. Ik denk dat het lastig is om op een eenvoudige en korte manier een kennismaking te krijgen met de Waddenzee. Het is werelderfgoed geworden, maar wat we eigenlijk missen is een punt waar je naartoe zou kunnen gaan om in vrij korte tijd een overzicht te krijgen. De zo'n even groot een beziekencentrum komen matten in Haas.